Sportclub Cambuur verspielen dure punten in Fortuna Sittard. In Ljouwert kwam de ploeg van trainer Sipke Hulshoff in de Limburgers net verder als een leekspul. Een verslag van Frederik Wijma. Als Cambuur op voorsprong komt, is dat vaak beslissend voor de winst. Kwetsbaar binnen ze wel bij spulhervattingen, liek als hier bij de corner van Fortuna. En ook hier komt het weer uit. De corner wordt afslaan, wordt weer inbracht en wordt dan in 1, 2, 3 instanties inkopt door Finn Stokker. De meeste teams komen hier gewoon om alles in te houden. En vanuit een corner en een vrije trap, ja, we hebben zelf iets minder in midden. Want we hebben net heel veel lengte in het team. Ja, dat is iets waar Chistonder, Chester waar een afgeslagen corner valt de 1 of de 0 in. En dan maken we er weer achterom. En vanzelfs gaat Cambuur op jacht naar de gelijkmaker. En die kans komt er van Tarik Tissoudali. Hij is de keeper voorbij, maar de bal wordt nog van de line hellen. Er komt meer druk op de goal van Miguel Santos. Maar die weet zijn paardje voor eerst skien te houden. In de tweede helft een enorme counterkans van Fortuna. Het is Finn Stokker, de maker van de eerste goal, dicht bij de beslissing. En hier had Cambuur gelok. In de 55e minuut dan eindelijk Leonijwerkjen. Een prachtige paas op Barto. Die stuit het op Santos, maar maakt het dan allemaal links. Een dik vertjene liekmaker. 1-1. En vanzelfs gaat Cambuur dan voor de volle winst. En die kans komt voor Tarik Tissoudali. Het is Santos die de redding brengt voor Fortuna. En Cambuur speelt het teleurstellend liek in Fortuna. We hadden een doel en het doel is nog steeds top 5. En als er nu 2 wedstrijden niet een punt haalt, is dat zeer teleurstellend. Alleen nog, we gaan net van 1 punt dat we onze spelprincipes verlooien. Daar ben we aan de slag, daar ben we aan de gang. En daar houden wij gewoon vast.